luisteraars zullen hem nog herinneren van zijn deelname aan Idols in 2006. Harm Jacobs. De markante rocker woont tegenwoordig in Groesbeek. Onlangs maakte hij een lelijke smakkerd, met alle gevolgen van dien. Ja, ik ben de laatste nacht van de kaai ben ik teruggereden naar huis met een vriendinnetje achterop. En daar kwam ik heel naar te val. Ik ben over een fles op het fietspad heen gevallen. En ik ging onderuit. En recht op mijn gezicht. Dus alleen maar echt op mijn tanden. Waarbij ik twee tanden ben verloren. Ja, mijn verzekering die heb ik een paar keer gebeld. Die willen mij gewoon niet betalen. Het schijnt gewoon niet in de clausules opgenomen te zijn. Ik heb een collectieve gemeentelijke verzekering. Een aanvullende verzekering. Dus ik dacht dat ik wel wat beter verzekerd was. Maar bij een ongeval wordt er niet verzekerd. Het zit gewoon niet in het pakket. In eerste instantie om die voortand op te vullen en om dit dan op te bouwen, wat inmiddels is gebeurd, het zou me 650 euro kosten. Dan willen ze een brug gaan maken om die twee gaten ook op te vullen. En dat zou dan een kostenplaatje van 3500 euro zijn. En die heb ik niet zomaar liggen. Ik heb mijn vrienden en bekenden op Facebook gevraagd van: kunnen jullie mij niet helpen door een bijdrage te leveren om de boel weer op orde te krijgen? Want het is voor mij wel heel erg belangrijk natuurlijk dat ik als zanger zijnde dat ik sowieso dat ik goed voor de dag kom. Maar ook ik merk gewoon met zingen en dat soort dingen, het gaat gewoon heel moeilijk. Je valse lucht, je slist. Dus dat is gewoon hartstikke lastig om daarmee aan het werk te gaan. Ik heb vanochtend gekeken op mijn bankrekening en de bijdrage staat nu op 730 euro. Ik ben echt overweldigd dat mensen dat voor mij over hebben. Als er mensen zijn, als er kijkers zijn die mij willen helpen, dan kunnen ze naar mijn Facebook. Je typt gewoon Harm Jacobs op Facebook in. En dan zie je mij meestal bovenaan staan. Never gonna say goodbye. Volg ons online via Facebook @AltijdN1, op onze website n1.nl of via Twitter @AltijdN1. Want Nijmegen is altijd N1.